Zaterdagavond schudde de Schouwburg nog even 1 keer goed op haar grondvesten. MMSK Sint-Pietersbanden bracht met een wervelende show namelijk een tribute to Queen. Is echt, ik zeg echt rock, maar ook echt, je kunt echt heel erg knallen ermee en dat mensen ook niet echt hoeven stil te zitten. Ze mogen wel best wel bewegen en meezingen mogen ze gerust. Ik denk tijdloze muziek, vele generaties mee opgegroeid. Heel leuk om te doen voor de muzikanten. Ja, en dan krijg je een volle zaal, zoals we vanavond hebben, bijna vol. En jullie hebben ook geknald tijdens de repetities? Ja, dat zeker. Vooral de laatste repetities met de zangers. Dan zit je ook echt met enthousiasme naar die zangers te luisteren. En dan ben je ook weer harder gaan spelen en weer enthousiast te spelen. Omdat het gewoon heel leuk is met z'n allen. Dirigent Job Derks wist het immense repertoire terug te brengen tot een avondvullende voorstelling. Queen is een rockband. Wij zijn een soort van harmonie. Dus je moet het wel kunnen omzetten naar de bezetting zoals wij die hebben. En ik denk dat het heel goed is gelukt. Maar wil je alle hits van Queen spelen, dan kun je 3 avonden vullen. Zelfs nu hebben we al selecties moeten doen, ondanks de 2 of 23 nummers die we hebben. Nou, je hebt natuurlijk wat aanvullingen nodig. We hebben 2 gitaristen, 2 overigens jonge en goede gitaristen zitten. Want Brian May heeft zoveel gitaarwerk in zijn solos zitten dat wij daar 2 man voor nodig hebben. Ja, je breidt uit met toetsen, met een bassist, met eigenlijk alles wat je nodig hebt wat ook in een rockband zit. En die aanvulling, dat maakt dat het nou compleet klinkt als Queen, hopen we. Je bent altijd zenuwachtig, maar eenmaal als je speelt, dan heb je ook echt de energie en dan wil je gewoon helemaal losgaan en de mensen laten entertainen. Ja. Ja, want jullie hebben een voorbereiding van 2, 3, 4 maanden achter de rug? We zijn ongeveer in mei weer begonnen omdat het toen weer mocht. Ja, en toen kwam de zomervakantie, toen zijn we weer plat gelegen. En ja, in september zijn we weer verder begonnen. En we proberen maar het beste te doen en dan hopen dat het goed komt. Op meerdere fronten was het spannend of het doek zaterdag wel open kon gaan. Wij hebben hier gisteravond op verschillende telefoons live de persconferentie gevolgd. Want je wilde toch horen uit de mond van degene die het voor het zeggen heeft. Dus ja, we hebben wel even een hele kleine juich moeten doen. Misschien niet heel gepast, maar wel begrijpelijk. Helaas moest de eerste vertolker bij Freddie Mercury, Thijs Rozenboom, verstek laten gaan. Maar met Roy Verbeek als zijn vervanger, die samen met Helene Nillissen voor de zang tekende, keken Ton en Chantal uit naar hun hoogtepunten van de avond. Ja, ik vind eigenlijk Innuendo wel heel erg leuk. Door alle tempowisselingen. Dat nummer zit zo complex in elkaar. Het is ook echt opletten geblazen voor iedereen. Maar het is wel hartstikke mooi als het goed lukt. Dus daar verheug ik me wel op. En hoe zit het met jou? Voor mij Bohemian Rhapsody. We gaan dan echt met de zang, dus echt met Freddie Mercury gaan we echt meespelen. Dus dat is ook een hele uitdaging, maar dat lijkt me echt super tof.